1500 jaar nadat de oud-Maleiërs, die nu Bataks heten, op de oostkust landen, kwam een groep jong Maleiërs aan Sumatra's westkust. Hoewel van ouds zeevarende handelaars, drong ook deze groep het binnenland in, zonder echter zoals de Bataks deden het contact met de kust en de buitenwereld te verliezen. Hun land noemden zij Minangkabau, welke naam afgeleid moet zijn van Pinang-Kabau, wat oorsprongsland betekent. Het volk zelf weefde rond de naam een legende. Deze legende. Ziet, hier was het dat lange tijd geleden plotseling de aarde openscheurde. Grote kudden karbouwen draafden uit het gat en verspreidden zich over het land. Naar deze karbouwen is het land genoemd. O, laat de buitenwereld vertellen dat deze gigantische kloof door het erosieproces van eeuwen is uitgesleten in het vulkanische tufgesteente. De bevolking weet wel beter. En haar legende zal voor altijd voortleven in de benaming Karbouwengat. De hoogste toegangspoort tot het Karbouwengat is de sombere Anai-kloof, die met haar massieve rotstop de wolken schraagt. Ja, groots en indrukwekkend zijn alle afmetingen in dit land van de Karbouwen. Koel en gezond is het in de hooglanden en van een milde schoonheid. De grond is daar vruchtbaar, de bossen zijn wildrijk en in de bergstromen springt de riviervis. Als glanzende reuzenspiegels liggen er de meren te dromen in de groen-fluwelen kassetten van heuvels en bergruggen. Heel anders dan de grimmige Sumatraanse bergmeren in het algemeen, hebben de meren van Minangkabau het glimlachende voorkomen van goede en vertrouwde vrienden. In de hooglanden vestigden zich de nijvere en wereldbereisde Maleiërs. De dorpsgemeenschap wordt er gevormd door de Nagari, die vergeleken kan worden met de middeleeuwse vrije stad. Er is een bepaald stamverband tussen de verschillende Nagaris, dat voortkomt uit het matriarchaat, waarin het familieverband wordt bepaald door de afstamming in vrouwelijke lijn van eenzelfde stammoeder. Dit matriarchaat komt tot recht in het Minangkabauwse huwelijk. De man trouwt er in de dorpsgemeenschap waartoe zijn bruid behoort. Laten wij eens zo'n huwelijksfeest bijwonen. Vroeg in de ochtend al klinken de feestelijke klanken van een orkest en de gasten komen van alle wegen over de dorpsbrug toegestroomd. De bruggen zijn hier overkapt om het houten brugdek te beschermen tegen de regens. De kunstzinnige aard van het volk sierde de overkapping met kleurig houtsnijwerk. Met hun geschenken verpakt in zilveren handsmeetschalen en goud doorstikte doeken, komen de bruiloftsgasten van heinde en ver. En ieder is in de kleurige, kostbare addatkledij gestoken, die alleen bij bijzondere gebeurtenissen gedragen wordt. Een bont en indrukwekkend beeld van de kunstzin van de Maleiër, die als handelaar de wereld bereisde, overal in contact kwam met de cultuur van velerlei volk en aard, en die daaruit een artisticiteit naar eigen smaak en wezen sublimeerde.
nadert de bruiloftstoet. Voorafgegaan door vrouwelijke bloedverwanten van de bruid, die de vele geschenken en het traditionele etenswaren plechtig meedragen. Daarachter volgen de priesters en de raad van ouden, terwijl de processie gesloten wordt door het ceremoniële orkest. Nadat de huwelijksformaliteiten naar Mohammedaans gebruik vervuld zijn, wordt er gedanst. Hier valt even de schaduw van het animisme over het overigens streng Mohammedaanse huwelijksfeest. Dit is de bezielingsdans waarmee aan een levenloos voorwerp, in dit geval een pop, symbolisch een ziel wordt toegekend. Na de magische dans brengen de mannen een ritmische bezweringsdans, zoals de adat die voorschrijft. Bij de Minangkabauer is, evenals bij de meeste volken die de natuur zeer nabij leven, de dans een eredienst, een symboliek, met een betekenis die van geslacht op geslacht wordt overgedragen en waarbij de grootste toewijding en ernst betaamt. Natuurlijk heeft in de voortgang der tijden de dans ook het karakter van volksvermaak gekregen. Zoals het bijvoorbeeld het geval is met de mandjak, de in bijna heel Indonesië populaire zelfverdedigingssport. Heeft dit spiegelgevecht echter elders het onrustige karakter van een werkelijk gevecht behouden, bij de Minangkabauers is het tot een streng gestileerde danskunst geworden. Symbolische dans is de tarik piring, waarbij porseleinen schotels los op de opengespreide handen liggen, terwijl er met ringen aan wijs en ringvinger een zangerige cadans tegen wordt getikt. Het ritme van de dans wordt aangegeven op de rabana, het muziekinstrument dat de Minangkabauer ontleende aan de Arabische tamboerijn. Tot slot van de feestelijkheden dans ook het bruidspaar de tarik piring. Deze dans immers is het symbool van het offeren en in de dansmanualen draagt het bruidspaar het huwelijksleven op aan de hogere machten. Wel, dit is het slot van de offerdans. Laten wij het jonge paar het einde van elk sprookje toewensen, dat zij nog lang en gelukkig met elkaar mogen leven.
Zij trekken nu in de familiewoning van de bruid, waaraan een nieuw stuk zal worden bijgebouwd. Dat is uiterlijk zichtbaar doordat op het dak een nieuwe spits zal verrijzen. In deze scherp toegepunte dakvorm is de herinnering bewaard gebleven aan de handelsprauwen waarmee de voorouders eens aan Sumatra's westkust landden. Daken en onderbouw zijn rijk versierd met kunstig houtsnijwerk. In tegenstelling tot de Batakse animistische symbolieken van dood en leven, heeft de Minangkabauwse huisversiering uitsluitend de betekenis van ornamentatie. De Mohammedaanse leer immers verbiedt de uitbeelding van levende wezens in welke vorm ook. Evenals bij alle Oosterse rijstetende volken, heeft de hoogpotige rijstschuur een heel aparte betekenis in de mythische denksfeer van het volk en een daarmee overeenkomende plaats in het dorp, namelijk recht tegenover de woonhuizen. De openingen zijn slechts via een ladder te bereiken. De betekenis daarvan is dat de welvaart, die in de schuur ligt opgetast, moeilijk kan ontglippen. Een ander belangrijk bouwsel is de masjid, het Mohammedaanse godshuis met de hoge bidtoren, dat in de welvarende Nagaris een waar kunstwerk kan zijn. Dan is er het adathuisje, waarin de van een uitgeholde boomstam vervaardigde trom wordt bewaard. Dit huisje staat meestal in de nabijheid van de Balai, het raadhuis waar de Raad van Oude zitting heeft. Hier is een dualisme in het gemeenschapsleven. Enerzijds is er het matriarchaat, dat het familieverband bepaalt. Aan de andere kant de Mohammedaanse geloofsleer, die de maatschappelijke constellatie waarin de vrouw een ondergeschikte positie inneemt overheerst. Nog in andere opzichten is het dorp de weerspiegeling van het volkskarakter. De Minangkabauer is een levensgenieter en hij weet de schoonheid te smaken. Zijn dorp is een lusthof van bloemenhagen en stille lotosvijvers. Al wat de natuur aan schoonheid in kleur en geur bieden kan, heeft hij rond zich verzameld. Zo leeft de Minangkabauer in zijn vriendelijk land. Dit Minangkabau ten voeten uit, het hele volkskarakter van landbouwer, handelaar en zeevaarder, vinden wij in de dorpen langs de oevers van de meren. Hier leeft de Minangkabauer naar zijn ware aard. Het dorpsleven wordt er bepaald door de nabijheid van het water. Het water omspoelt zijn leven en geeft het evenwicht aan zijn onrustige geest. Elke bewoner van de grote archipel beklimt zelf de palmen om er de klappers uit te halen. Niet de Minangkabauer. Die heeft daarvoor een speciaal gedresseerde aap die hij uit de zuidelijker gelegen Lampongse districten heeft gehaald. De oorspronkelijke agrarische aard van de Minangkabauer ligt in de rijstvelden rond zijn dorpen. Hij is de beste landman van Sumatra. Zijn velden zijn terrasgewijs aangelegd om erosie te voorkomen en ze worden kunstmatig bevloeid.
Over de hele archipel heffen vrouwen de stamper over het rijstblok. De batak dorst de aren met de voeten. Niet zo de Minangkabauer. Hij gebruikte talloze stroompjes in het landschap als de drijfkracht voor zijn geïmproviseerde rijstmolens. En de Minangkabauer is een handelaar. De marktdag is hem altijd opnieuw een glorieuze gebeurtenis die van heinde en ver de mensen lokt. Alle andere gedachten, gebeurtenissen en interessen worden voor die ene dag terzijde gezet. Men meet zich een ondoorgrondelijk gezicht aan en spoedt zich met de producten van het land op en voorlopige winstberekeningen in het hoofd naar de markt. De mannen nemen in hun ossenkarren vaak hun hele hebben en houden inclusief slaapbenodigheden mee, want voor deze grote sjaggerdag moet tijd en de nodige rust worden genomen. Haast doet afbreuk aan de handelsmogelijkheden en daarom installeren zij zich ter plaatse in een waar ossenkarrendorp om de gang van zaken rustig te kunnen overzien. Elke markt in heel Indonesië lijkt op de andere. En toch verschillen zij in wezen en karakter. Is de markt in Bataclan bijvoorbeeld bijna een sombere plechtigheid door de overheersende donkere toon in kledij? In Minangkabau is het voor het oog een festijn van fleurige tinten. Maar het zit niet alleen in de kleuren, er zijn diepgaandere verschillen. Voor de Batak is de markt een gelegenheid voor genoeglijk samenzijn. Voor de Minangkabauer telt alleen de handel. Het tawarren, dat door de hele archipel een onschuldig gebruik van bieden en loven is, heeft voor de Minangkabauer een heel aparte smaak. Het is het zout van zijn leven en hij kan er zijn ziel, zijn hart en geest op wetten tot een strijdbare tong. Een heel gewild handelsartikel voor de mannen is de vechtkrekel, die voor wedstrijden met financiële inzet wordt gebruikt. De dobbelzucht is een schier onuitroeibare trek bij het Minangkabauwse sterke geslacht. Maar ook aan de marktdag komt een einde. En het is een en al tevredenheid en moe getouwerde geest wat zich naar de dorpen begeeft. Ja, zo is de Minangkabauer, een levensgenieter die alles van een hooggestemd standpunt beziet. Landbouwer en handelaar in hart en nieren leeft hij zijn eigen leven. En ogenschijnlijk heeft hij er vrede mee. Maar plots kan hem de zwerflust overvallen, die ook het bloed van vele geslachten voor hem met onrust kleurde. Zijn prauw ligt altijd gereed op de rivier. De zeilen zijn goed onderhouden en de vlerken aan weerszijden van de romp zullen het vaartuig veilig dragen over elke deining. Dan wordt het ruim volgestouwd met de handelswaar van het land en na het afscheid roeit men de prauw de rivier af.
Daar is de zee. En de wijde horizon ligt open naar alle windrichtingen. Daarachter wacht het onbekende handelsavontuur. Er is nog geen gunstige wind, maar ook zo is het goed. Hier is de stem van de zee en onder het broze wateroppervlak boeien de koraaltuinen het mensenhart. Straks komt de wind de zeilen vullen en dan zal Sumatra, het eiland waar zoveel loten van dezelfde stam een eigen woonsteen vonden, achter de horizon verzinken.